autres se sous-estiment, croient que je suis encore enfant. Mais tu n'es pas enfant, tu dois travailler pour Dieu. Je salue toute personne qui est présente dans la salle. Que Dieu nous bénisse tous. J'ai dit à celles qui n'ont pas répondu, donnez, faites leur devoir de ne pas toucher le téléphone. Parce que ça vous donne la distraction, vous ne faites rien avec. Quand on vient ici devant, on ne vient pas vous jouer. Quand on dit quelque chose, vous ne voulez pas faire. Nous allons parler d'un thème très important. Vraiment, si tu fais attention, si tu es vraiment dans la salle, tu vas augmenter un plus dans ta foi. Car sans la foi, personne ne peut plaire à Dieu. Jésus-Christ a dit, quand je viendrai, trouverai-je la foi sur la terre? Être agréable à Dieu, vous savez ça? Être agréable, pour se de faire plaire à Dieu. Si tu as la foi. Et la foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend, c'est la parole de Dieu. Une personne peut dire Amen. Nous allons prendre d'abord nos Bibles dans le livre de Matthieu 28. Matthieu 28, verset 19. Matthieu 28, verset 19. Nous lisons au nom de Jésus. Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. En néerlandais. Ik lees de naam van Jezus Christus. Ga nu op pad en maak alle volken tot leerlingen van mij. Doop hen in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. En leer hen om alles te doen wat ik ook aan jullie heb geleerd. Amen. Prenez maintenant Luc 14, de 25 à 35. Luc 14, 25 à 35. 25 tot en met 35. Luc 14, 25 à 35. Ik lees in de naam van Jezus Christus. Grote groepen mensen reisden met Jezus mee. Jezus draaide zich naar hen om en zei: als je bij mij komt, moet je meer van mij houden dan van je vader en van je moeder, vrouwen en kinderen, broers en zussen. Je moet zelfs meer van mij houden dan van je eigen leven. Anders kun je niet mijn leerling zijn. Als je niet het kruis draagt en mij volgt, kun je geen leerling van mij zijn. Als je een toren wil gaan bouwen, ga je toch eerst rustig uitrekenen wat het zal gaan kosten. Je moet toch weten of je het werk zou kunnen afmaken. Want stel dat je het werk niet kan afmaken nadat je het fundament hebt gelegd, dan zal iedereen je uitlachen. Ze zullen zeggen, ha, die man begon te bouwen, maar hij kon het niet afmaken. En als een koning tegen een andere koning ten strijde trekt, zal hij eerst rustig bedenken of hij met een leger van 10.000 man zal kunnen winnen van iemand die een leger van 20.000 man heeft. En als hij denkt dat hij niet zal kunnen winnen, stuurt hij boodschappers naar de andere koning als hij nog ver weg is met zijn leger. Hij vraagt hem op welke voorwaarden hij vrede met hem kan sluiten. Zo kunnen jullie dus alleen maar mijn leerling zijn, als jullie alles wat jullie hebben kunnen loslaten. Zout is iets goeds, maar als zout niet meer zout is, waarmee kun je dan nog zout maken? Het is niet geschikt voor de akker en niet geschikt voor de mestkuil. Het wordt gewoon weggegooid. Als je oren hebt, moet je ook goed luisteren. Amen. En français.
si quelqu'un vient à vous et s'il n'est pas son père, sa mère, sa femme, ses enfants, ses frères, ses sœurs, même à sa propre vie, il ne peut être mon disciple. Et quiconque ne porte pas sa croix et ne me suit pas, ne peut être mon disciple. Car lequel de vous, s'il veut bâtir une tour, ne s'assit d'abord pour calculer la dépense et voir s'il a de quoi la terminer, de peur qu'après avoir posé le fondement, il ne puisse l'achever, et que tous ceux qui le verront ne se mettent à les relayer en disant: cet homme a commencé